Goedenavond, dit is het Zeeuwse nieuws van zaterdag 20 december. De komst van een gronddepot in plaats van deze varkensboerderij van de familie Van Dam vlakbij het buurtschap Sint-Jan ten Here op Walcheren zorgt voor onrust onder de omwonenden. De Vierse gemeenteraad keurde het plan vorige week goed tot teleurstelling van bewoners rond de kruising van de Prulaatweg en de Herenweg. Alleen stadsraad Domburg, ook tegenstander van het plan, wil voor de camera reageren. Het gronddepot dat genereert veel verkeer, tot wel 70 voertuigen in topdagen per dag. En daar is die Herenweg is daar niet breed genoeg voor. Met het verdwijnen van de varkensboerderij komt er een hoop stikstofruimte vrij. En voor het nabijgelegen loon- en verhuurbedrijf Melse Maljaars is een gronddepot zo dichtbij ideaal. Maar voor bewoners hier en de vele fietsers in de zomer is het vooruitzicht van de mogelijk tientallen vrachtwagens en tractoren per dag met grond niet ideaal. Ik heb naast die bewoners gezeten en dan merk je dat die emotie heel hoog is. En dat komt ook mede, denk ik, doordat ze in de participatie de verkeersproblemen hebben aangegeven dat die er gaan ontstaan. En dat de gemeente daar eigenlijk niks mee gedaan heeft. Voor de familie Van Dam, Melse Maljaars en de gemeenteraad is het plan voldoende besproken en is de verkeersveiligheid genoeg geborgd. Tegenstanders hebben nog ruim een maand om zienswijzes in te dienen. Daarna beslist het college definitief of het plan doorgaat of niet. Bij een eenzijdig ongeluk bij Klingen is gisteravond een automobilist gewond geraakt. De bestuurder kwam op de verkeerde weghelft terecht en belandde daarna in de berm. De auto botste daarna frontaal tegen een boom. De bestuurder is naar het ziekenhuis gebracht. Over de oorzaak van het ongeluk is niets bekend. De politie heeft vanmorgen 21 kilo illegaal vuurwerk in beslag genomen. Dat gebeurde in een woning in Oud-Vossemeer. Een bewoner is aangehouden. Volgens de politie zat er zwaar vuurwerk tussen de vondst en had het goed mis kunnen gaan als de boel tot ontploffing was gekomen in de woning. En Aardemuidenaar Jan Poortvliet, hier te zien op archiefbeeld, blijft ook de rest van het seizoen de hoofdtrainer van FC Eindhoven. De 70-jarige oud-international nam vorige maand de taken over van Maurice Verberne, nadat die tijdens een training zijn been had gebroken. Omdat Verberne voorlopig niet terug zal keren op het veld, heeft de clubleiding besloten om langer met Poortvliet door te gaan. Het is jammer dat het steentje vermist is. Anders was het echt een collectors item. Prachtig. De amateur-archeoloog die hier een Romeinse ring uit de Zeeuws-Vlaamse modder haalt is Robbie Rijkaard. Vorig jaar overleed hij en nu heeft het Museum Cultuurforum in Aardenburg al zijn bijzondere vondsten samengebracht in één tentoonstelling. Rob was een zeer gekend, markant persoon in Aardenburg. Wij noemen dat hier een beetje ongesnokkerd. Een grote mond, maar een heel klein hartje. Een beetje ongesnokkerd, een echte, markante Aardenburger. Zoals we er vroeger velen hadden hier in de stad. Wat maken die stukken van Rob zo bijzonder? Nou goed, als je met een metaaldetector zoekt, de meeste keer dat je iets opgraaft is het rommel. Maar goed, Rob heeft zoveel gezocht dat hij ook echt hele mooie, prachtige dingen heeft opgegraven. En daar zien we dus hier echt een hele mooie selectie van. En nu staat die collectie hier. Het is niet zo dat alles straks de zolder weer opgaat. Ja, als de tentoonstelling afloopt, dan ga ik het weer leegruimen. Maar het is wel de bedoeling dat de vondsten die voor het museum eventueel geschikt zijn, en dat zijn er best wel een aantal, dat die uiteindelijk in de permanente collectie worden opgenomen. De collectie van Robbie Rijkaard is nog tot 1 februari in Aardenburg te zien. Het cliëntenkoor De Blieden van zorginstelling SVRZ in Terneuzen heeft het druk voor de feestdagen. Volgende week geeft het koor een kerstconcert en nu worden de puntjes op de i gezet. Lekker te zingen, lekker in energie erin stoppen en ook weer verspelen. Ja. Ik zing zelfs 's nachts in mijn bed. Als ik wakker word, dan ga ik liggen oefenen. Ja, gewoon leuk. Ik vind het gewoon leuk. Ik kan wel niet zingen, ik heb het nooit geleerd, maar ik zing gewoon mee. Nou, op zich verloopt het goed. Hè. We proberen een set zo goed mogelijk samen te stellen in overleg met onze zangers en zangeressen. En we beperken ons wel tot een kleine set, een kleine 8 nummers hebben we nu. En we hebben nog een van onze vrijwilligers die een solo gaat vertolken. Wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas. Het koor komt graag bij elkaar. Zingen werkt helend. Ja, ik geniet er gewoon van.
Wat brengt het u door te zingen? Geluk. En maandag is dit live te horen in Terneuzen. Niet alleen in Terneuzen, maar ook voor de Zeeuwse kust stond de dag vandaag al in het teken van kerst. Zeevarenden die kerst dit jaar zonder familie op het water moeten doorbrengen, werden vandaag toch eventjes verwarmd met de kerstgedachten door de redders van de KNRM. De redders van 8 KNRM-stations, waaronder Neeltje Jans en Westkapelle, brachten namelijk kerstpakketten rond bij de schepen. We roepen de schepen eerst aan en dan vragen we ze om naar buiten te komen en om een touwtje te laten zakken. En dan binden we dan zeg maar een zak aan met kerstpakketten en wat kleurplaattekeningen van de kinderen. En die halen ze dan omhoog en dan wensen we een fijne kerst. Waarom is dat zo belangrijk dat jullie dat doen? Dat zijn mensen die natuurlijk vooral zeg maar, uit het buitenland komen, op een zeeschip gelegen zijn. En die hebben elkaar, families misschien weken of soms maanden niet gezien. En ja, die blijven hier dan zeg maar, voor het ankergebied de kerstdagen en de feestdagen over. Ja, dan om toch een klein beetje warmte en aandacht te geven. Ja, is deze ludieke actie denk ik wel heel erg op prijs. Echt met de zeevarenden praten kon natuurlijk niet en daarom dus nog even dit. Fijne feestdagen en een gelukkig nieuwjaar. We begonnen het weekend met vochtig weer en wat nevel en grondmist in Zeeland. En zoals hier te zien in Oost-Soeburg leverde dat wel een fraai beeld op. Wat verder naar het oosten in de provincie kwam in Zuid-Beveland en ook op Tolen en in het oosten van Zeeuws-Vlaanderen mist voor. En eind van de ochtend loste dat op en toen hadden we in Westkapelle wat hoge bewolking, maar ook flinke zonneschijn nog wel. En datzelfde fraaie weerbeeld zagen we ook elders in de provincie, zoals hier in Middelburg. Vannacht hebben we te maken met veel bewolking en soms wat lichte regen of motregen. En het koelt niet veel verder af dan ongeveer 6 graden bij een zwakke zuidoostenwind. En morgen is het nog zacht met 10 graden. Maar het is wel bewolkt en misschien valt er in de ochtend nog een spatje motregen. Volgende week krijgen we een straffe oostenwind en die zorgt ervoor dat de temperaturen steeds lager komen te liggen. Richting de kerstdagen zakt het kwik naar het vriespunt. En in de nachten kunnen we dan 2 of 3 graden vorst verwachten. Dit was Zeeland Nu. Zometeen Zeeland de Week. Met daarin een overzicht van het Zeeuwse nieuws van de afgelopen week. Fijne avond.